Ik heet Anne Visser en ben ik ben nu 68 hier. Doet ik 4 jaar weer, doe ben weer op een monenkamer te waaien. Dus hij doet deze monen kregen om te bemelen. En die kwam dus uit een mondersfamilie. En zijn paken wie monder op een monen onder Broeksterwaard, daar in Boeterveld. En bij broers van hem had hij ook op meld. En in 48 ben wie hier kwam. Een monen mag je altijd een begin van de stut. Dat is het plak van een monder. De meeste foto's en films zouden en worden altijd van de andere kant aan. Maar dat is een plak dat de monder niks te zieken had. De monder die bezocht de monen van de stut. Want daar moeten de monen kruien en daar had er het waar in de gaten. En vanuit deze carrière waar je dus maar de weg bezien hoe de monen omgaat. En dan draait er dus rechtsom. En net zoals de meeste mensen meer naar linksom. Maar dan staat er dus weer wordt het bezien vanuit de plak dat een monder niks te zieken had. Dat is het elektrische gemaal, ja. Ja, die meldapper, die begint uit hemzelf. Dat regelt hem alle jezelf. Daar hoor je niks aan te doen. En je hoort daar heel en al. De pijlbeheerder hier, die kan thuis zwaaien bij de kachel. Met de koffie op de tafel. Ik kan er zien hoe heet het water hier staat. Ik kan zien dat het gemaal onder staat. Ik kan zien wanneer dat het meld had. Maar je kan hem nou net, deze liedste, kan er net van afstand onder betjeien. Maar die grotere kan ze ook van afstand betjeien. Vindt u het een verbetering? Nee. Nee. Een elektrische gemaal dat een vooruitgang is, nou, oppervlakkig bezien wel. Maar hij het een breder verband bezien, je hoort het daar helemaal net. Want een elektrische gemaal, en daarom ben je nog geen vogels meer, want het is alle gevesten te droog. En uit een monen jouw werkgelegenheid. Ja, ben je zo ver? Ja, nou, voor de laatste wereldoorlog moesten dus de monen, die houden dus proberen om de monen nog mellen te letten voor het werk. Dat was de bedoeling. Je had dus met de roden en spel, daar hadden ze met de gang geweest om dat te verbeteren. Maar de monen moesten haar werk nog doen. Dat was eigenlijk de bedoeling. Maar ja, dat slagen net, maar die kon langer beneden de fabrieken op. De grote fabrieken die bij uit het monenbedrijf voortkomen. De honingfabrieken en er zijn wel meer, daar in de Zaanstreek en zo, die ben uit het monenbedrijf voortkomen. Ja, en er binnen nou nog een paar die mellen eigenlijk op professionele basis eigenlijk. Die proberen je er dus een inkomen mee te verdienen. Nou ja, die zouden zolang het die er binnen, die blijven hoor als monders. Werkelijke monders. Goede. Een goede monder die veelt eigenlijk wat er aankomt aan waren. Iedereen een monen. Zo, dan veelt het. Je kan het net verklaren, maar het is wel zo. En ik doe het om zien te laten eigenlijk hoe het steeds gaat.
Want dus hij de monen kregen we door die monen, daar waren dan 300 goen in hiervoor. En dat weer, voor de monen zelf. En dan moest je dus daar je nacht van melden. Maak ik niks uit hoeveel horen. Ja, als het een hele witte semmer was, dan waren er nog wel eens een paar uren extra betalen. Maar vaak niet. Maans betijd, of nakstro, of jongens of andere mensen naar bed gaan, en er weer wien, en er het water stiet heeg. Dan waren er meld, dan waren er de hele nacht troomjeld, en dan kon het best wel dat de mannen de oren ook de hele dag troomjelden. En dan kon ik nog wel eens wel dat de nachts nog wat troomjeld was, want ja, je wist nooit als er de oren wel weer wien wie. De mensen die zoeken gewoon net verder als de monen als bouwwerk. En monen had nooit een bouwwerk geweest, het is altijd een werktuig. 100%. Daarin alles, het hele model van monen, wat ik, is alles ondergeschikt onder het werktuig. Alles moest daaraan voldoen, om het rendement van de monen zo hoog mogelijk te krijgen.